eindelijk hebben we zomer. En eindelijk is het tijd voor ons eerste Sunset-concert met Aaron en Maxime. Ik ga eens kijken met wat Maxime gaat beginnen. Onder invloed. Top. Het terras begint al goed vol te lopen. En er zitten ook al een paar mensen op het strand. Voor wie komen jullie? Maxime. Voor wie komen jullie? Aaron. Hey boys. What's up? We waren net bezig over onze schoenmaten. Nee. Ja, dat mag filmen, maar er zijn zieke hobby tegen. Ik zal het niet van. Ja, we waren net bezig over onze voeten. Ik heb een 46. Ik heb een 44. Echt? Ja. Hoe groot zijn we? 86 of zo? Ik denk dat ik een 84, een meter 84 ben. Heb je nu heel de avond vergelijken? Of, allee? Oh, spicy questions. Ja, dat mag wel niet. We hebben er keiveel zin in, by the way. Ah, Mr. Tom Cook. Hoe gaat het? Ik heb altijd zin in letterlijk alles, maar nu heb ik er wel echt... Je moet eens kijken, maar dat is gekeken, je moet eens kijken, zie. Dat is toch... Dat zijn 10 om te zien vibes, dit, hè? Aaron of Maxime? Je moet kiezen. Oh nee, Aaron en dan kies ik... Oh, sorry Aaron, maar ik kies sowieso Maxime. Nee, het grappige is dus, ik verwar die twee altijd met elkaar, dus ik kan niet kiezen. En ik heb dus ooit Maxime op Q-pop gecomplimenteerd met zijn fantastische cover van Goldband. Bleek dat dat eigenlijk Aaron was die net gezongen had. En het mooie is, Maxime weet dat nog en die zegt van, ah, maar jij wou gewoon lief zijn. Dat is Maxime. En daarom kies ik Maxime. Ik kies jou, Maxime. Maar ik ben nu al aan het zweten. Jij ook? Van wat? Zweten, echt niet normaal. Een sauna. Maar jij was onlangs naar de sauna geweest. En zag hier iemand... Heb je hem daar en zag hier, tegengekomen? nee, Ja, moet jij wijzen, moet jij wijzen. en zag hier iemand aan de bar zitten en hij zei, ah ja, ik ken die van in de sauna. Ja, ik heb die 1 keer gezien in de sauna, ja. Iemand die hier werkt? Nee, iemand... Het zijn een blote. Hier- Het zijn een blote. Ja, iemand hier toevallig is vandaag. Maar ja, toch als je zo'n beetje bekend bent, is het toch awkward, hè? Als je dan zo daar zit in je Goh, wie heb ik ooit gezien in dezelfde sauna? Ik heb Sean Bonte ooit in dezelfde sauna Ah, ja. gezien. Hij deed de opgietsessies. of zo. Nee, hoor. Hoe moeilijk is het als je in een sauna komt om niet dit te doen? Ik heb een leerkracht ooit in de sauna gezien. En eerlijk, een oude leerkracht je en als ogen hij daarvan naakt afvallen, sauna, dat dat gaat was er erg. niet. Het is toch een handdoekje gelegd misschien. Ja, zeker. Een grote natuurlijk. Wauw, ik ga jullie even alleen laten anders, hè. Aaron of Maxime, je moet kiezen. Oké, dat is super rap zeggen, maar dat is niet... Maxime is zo een keer in de show geweest bij haar en ze zei van amai, maar als ik nu voor de mannen geweest, dan had ik het wel geweten. Maar jongen, ik ging dat niet zeggen. Ja, zou ik maar Aaron zeggen, hè? Ja Jan, wat moet ik doen? Ja, Waarom? Waarom? Maar, Aaron? Zeg, deze zonnebril, die filmt. Dat is niet waar. Ja. Zou je dat nice vinden om straks eens een nummer te zingen met die bril op? Ja, geef hem maar Oké. op een bepaald moment. Ja, oké. Ik kom hem mee brengen dan. Even testen. Even testen. Ik ben aan het filmen. Ziet er goed uit ook. Cameraman. Gaat hij blijven filmen als ik nu zo doe? Ja. Ik kan niet stoppen, ben onder van jou. Wij dragen elke show op aan iemand speciaal. Wie is het vandaag? Aan alle kijkertjes van deze vlog. Alle kijkers. Oké, 3, 2, 1, stuur! Hij gaat nu One Direction doen. Nu ga ik hem... Ik doe een bril aan die jullie gaat filmen. Moet u laten horen. Sucker, come on, you got it wrong. To prove I'm right, I put it in a song. And I don't know why you're being shy. And to the way when I look into your eyes. Heb je mijn best gedaan? Ja, ik zag het, ja. Alles gegeven. Ik vond het echt top. Ik heb lang niet zo'n optreden gehad, echt waar. Komt je nog eens terug? Als ik terug mag komen, kom ik hier terug met volle goesting. Volgend jaar. Q Music.